Vragen, mevrouw? Mag ik u iets vragen? Ja. Ik mag iets centjes erop. Nee. Ik zou wel willen, maar dat ga ik u zeker niet vragen. Weet u dat de koning weigert om de abortuswet te ondertekenen? Vind ik dat schandalig. We brengen die mensen er overal tussen. Hè? Dat is toch een braaf. Als Averaan in verwachting moest zitten, hè? Zou de gaat dat doen als hij dat eraf doet? Nee. Zeg, hij schrikt door. Het gaat hier natuurlijk over het feit dat de koning weigert om de wet te ondertekenen, hè? Het gaat erover dat hij weigert om de... Ja, maar blijft hij naar koning, joh, toch? Je blijft. Ik heb vanmiddag opgesproken, daar wat nog. Maar ik vind het schandalig. Als je geen kindjes wilt, hè, maar ook net ook aan de condoom moeten gebruiken. Of gepast moet. Want ik weet nog goed, je bent dan toch een grote mens. Als we dan bezig worden, dan zeg ik zo. Dan zegt hij, ja, mijn logo duidt, maar weg, ik moet nog beginnen. Waarom het ook moeten gepassen, hè, meneer? Ik heb ook nog geen gehad, ik heb nooit niks moeten verdoen. Ze maar ook net opgepast. En wat doen ze dat daarna niet? Maar de wereld stond op zijn kop, zat ik het te zeggen. Is dat niet waar? Het is toch waar, hè? En als ze naar geen kindjes willen, dan moeten ze het verdoen. Dan pakken ze een condoom of ze laten hun steriliseren of zo. Ik vind dat toch zo. Maar ik vind dat van onze koning goed. En die zotten, hoe is het er? Dat ten koning stiekend. Hoe is ze nou, zeg het eens? Mevrouw, alle zeg het eens. Ja, ik kan ze niet noemen. Mevrouw. Die bent ver gesteld. Mevrouw Herman Michielsen. Juist, geet hem. Ja. Dat is niet serieus. Als je geen kindertjes wilt, dan moet je het anders doen. Hè? Dat is toch wel. Ik vind dat onze koning goed gedaan heeft. Ik vind dat. Goed hem naar India zitten. Nee. Dank u wel. Nee.